gratis parkeren bij winkelcentrum Woensel XL. Het is al langer de wens van het winkelend publiek, ondernemers en de lokale politiek. En nu ook van wethouder Monique List. Ze kondigt aan een proef met gratis parkeren van Woensel XL te beginnen, om zo het winkelcentrum aantrekkelijker te maken. Ook wil List het parkeerveld op termijn in gaan zetten voor winkelend publiek in de binnenstad, dat dan vanaf Woensel XL de bus naar het centrum moet gaan pakken. Het gaat al langere tijd niet goed met Woensel XL. Het winkelcentrum moet daarom op termijn een grote upgrade krijgen, waarbij horeca, woningen, evenementen en groen worden toegevoegd. Wanneer de proef met gratis parkeren van start gaat, is nog niet bekend.